Vreselijk. Oké, bewegen. Allebei, bewegen. Nee, kijk, dit ging ik alweer van. Kan niet. Ja, die buik was goed. Nee, het is niet goed. Evelien, meer mikken op de buik, niet op de armen. Daar heb je iets voor. Shit. Met een stoot bedoel je? Ja. Henriette, kijk de binnenkant been. Evelien staat heel met het voorste been. Handen bijhouden, niet zwevende handjes. Goed zo, die was mooi. Low kicks nooit afwijken met je handen, altijd blokken met je benen. Ja, oké. Je ziet hem van verder aankomen ook, hè? Ja, dat is... Ik doe niks. Andere kant op draaien, Henriette. Jezus. Kijk, dan denk ik van, waarom doe ik nou niks dan? Ik zie jou van En verder stop. aankomen.